Nou, ik had het vorig jaar gehoord van een vriend van mij. En die zeiden dus dat is heel leuk en je gaat met spelers voetballen en je gaat allemaal leuke dingen doen. Een potje voetballen met spelers van Cambuur. Hoe cool is dat? Ja, het heet ook leren met een wow-factor. Het is gewoon alleen het feit dat ze hier al binnenlopen en ze komen hier ook gewoon de spelers tegen. Hè? Want die basisgroep komt dan om 12:30 binnen en dan zijn de spelers net klaar met lunchen en die lopen dan, ja, dat loopt allemaal door elkaar heen. En alleen dat al is al voldoende voor die kinderen om te denken, oh wauw, wij mogen hier rondlopen en we kunnen hier, wij mogen hier stoeltjes gaan tellen. Hoeveel leuker is dat niet dan op school achter je tafeltje zitten en daar verteld worden, dat moet je zo en zo doen. Hier ga je gewoon naar buiten en ga je in het stadion rondkijken. Dat is super. En ja, dat doen ze om ons nog leuk te houden. Want soms hebben we wat moeilijk op school. En dan als we dit gaan doen, als we dit organiseren, uitje of zo, doen we ook schooluitje. Dan is het veel frisser en veel leuker. Frisser en leuker, maar echt serieus. Samen met het ploegje jongens Joert als taalopdracht Michiel Hemmen en Erik Bakker interviewen. Oké, ik begin eerst met u. Waar speelt u op het veld? Hoeveel goals heeft u gemaakt dit seizoen? Ja, hoe oud waren jullie toen jullie werden gescout? Hoe hebben jullie je gevoeld toen jullie hadden verloren van Heerenveen? Het was heel erg jammer. Ik bedoel, we hadden meer verdiend. We hadden denk ik wel een puntje verdiend. En, ja, helaas hebben we verloren, maar we krijgen ze nog thuis hier. Hoeveel geld krijg je hier bij Cambuur? Hoeveel geld? Ja. Niet genoeg. Ze komen van verschillende klassen. Het zijn allemaal springenvelden. Ook heel erg brutaal. En ik heb net gekeken bij het interview. Nou, fantastisch. Hoe ze gewoon bezig zijn met in gesprek gaan met elkaar. Ook naar elkaar luisteren. De ene straft de ander een beetje af. Zo van even wachten, want ik moet nog wat vertellen. Maar ook daarbij dat ze mensen met u aan gaan spreken. Pure beleefdheid. Slim zijn ze. Ja, ik vind dat het al een hele andere groep is dan 7 weken geleden. Je ziet ook gewoon het zelfvertrouwen toenemen. Ze zijn vaak natuurlijk ook brutaal vanuit een soort, ja, toch een beetje gebrek aan vertrouwen en zichzelf een beetje beschermen. En ze merken hier wel dat ze, nou ja, dat ze dat een beetje los kunnen laten en wat meer zichzelf kunnen zijn. En ze worden allemaal wat zachter en wat rustiger. En ze blijven nog steeds wel hun brutale zelf voor. En dat moet ze ook vooral blijven, want dat is fantastisch. En willen jullie nu ook allemaal profvoetballer worden? Ja, heel graag. Ik vind dat echt, als ik dat was, dan was ik echt blij. Ik bid er altijd over dat ik profvoetballer kan worden. Het staat er ook op dat je niet wil lopen, dat je lui bent.